lente komt eraan. Komt er iemand aan de deur? Ja, de deur dicht. Oh, ja, want we worden getriggerd door de wandelschoen, hè? Alles ligt op loopafstand, als je er de tijd voor neemt. Goedemiddag. Goedemiddag, ja. Hallo. Riet, Ik ben Riet, zeg het. is dat dan Joop? Dat is Joop. Hallo. Hi. Wat gaan we zien? Een beetje. Een ja, beetje? van Van Limburg. van Ellie in het programma Onderweg. Ik zag het, we verwachten een bestelling, vandoor dat ik dacht, misschien is dat er. We hebben helaas niks meegenomen. Oh nee, dan Veel. komt dat straks. Dan komt dat straks. Wie is de wandelaar? Ben ik. Ja? Wandelaarster, ja. Ja. Ja, want dan werd je denk ik wel waarom we bij jou hebben aangebeld. Hè? Nou, nee, zeker nee. Ja, de Want wegwiezer door. Ja, die wegwiezer. In Den Hof. Ja, klopt. In Den Hof. Ja. Kijk, en als ze dat soort dingen in Den Hof zet, dan is dat een soort van statement. Ja, klopt. Ja. Het Pieterpad heeft de route verlet. Dus ik denk, daar zetten wij maar een pool in een tuin. Want mensen lopen met het oude bukske rond. En het nieuwe bukske, nieuwe druk, is een andere route in. Oh. Maar het is bewegwijzerd nou hier. Dus het is nou goed. Maar in het Oké. begin niet. We Maar- hebben veel mensen fout gelopen. Gingen mensen dan ook hier aanbellen? Nee, maar ja, als we in de tuin werken, dan praten we er maar even mee en dan wijzen we ze weg. Oké. Of we brengen ze naar Lottem als ze na 3 kwartier weer terugkomen. Serieus? Ja, ja. Hele oude mensen die de weg kwijt waren. Oh. En na 3 kwartier weer terug waren. Om een bloedhete dag. Dus die hebben we in de auto gezet en even naar Lottem gebracht. Wat lief. Ja, dat doen we. Dat doet ze dan voor medewandelaars? Ja, ja, omdat dat zo belangrijk is. Lekker wandelen en hier in de regio genieten. Waar en wanneer is dat bij dich begonnen, Riet, dat wandelen? Het metste toen ik stopte met werken. Toen kreeg ik tijd. Dan hoefde ik niet meer naar school, hoefde ik niet meer te juffen. Och, jij wordt juf. Ja, Je wordt juf Riet. ja, precies. Op de basisschool? Nee, op het Rijland College gaf ik wiskunde. Aha, Kijk, van de cijfertjes. van de cijfertjes. Als ja. ik ergens slecht in word vroeger, dan Ja, word dan ik had van je gewoon niet een goede leerkracht gehad. Dat moet het zijn geweest, kan niet anders. Denk ze? Ja, dat denk ik. Ja. Betekent dat voormalig juf Riet zit, dat ze iedereen aan de brood kreeg, die niet goed worden wiskunde? Nee, dat lukte niet altijd. Nee. Heeft dat iets te maken met hersenhelften en zo? Want ik was wel altijd heel goed. Een pretpakket, daar was ik heel goed in. Ja. Veel talen en een... oh, kijk! Kijk. Kijk, toch hebben we een wandelaar. Ja. Daar hebben we een echte. Pak hem. Kom erbij. Wat gaan we doen? Ja, Nee, wij hadden het net over de... wandelroute. Oh, Pieterpad. Pieterpad. Ja, daar bent u mee bezig? Ja, zeker. Ja. Oké. Op weg naar de camping. Ik ben, nee, op weg terug naar Zwolle en dan de bus en dan terug naar het hotel. Ja. Ja. Oké. Ja. U bent geen Limburger? Ik denk, nee, Brabander. Oh, Ja, dus zo ver is het niet. bijna net zo leuk. Sorry? Bijna net zo leuk. Bijna net zo leuk. Ja. Leuk. Hé, maar wandel ze, hè? Veel succes. Goed, bedankt. Hoi. Och, dat is toch leuk? Even kijken linksaf. Ja, dan gaat het zo goed. En dan maken ze even een fotootje hier van... Ja, Ja, heel veel mensen, ja. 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 Dit is de meest gefotografeerde Pool van Zwolle. Oké. Is dat lastig om de meest gefotografeerde Pool van Zwolle te hebben? Nee, dus Nee? nee, ga niet. Het is gezellig. Oké. Nee, soms komen hier 's morgens dames langs. Geweldig was er nog een keer een groep van 6. En ik kwam ze daar voorbij en die waren aan het lachen. En er stonden er al een paar zoeën. Dus ik zei, kom maar dames, eerst naar de wc Als en u dan een die- kop koffie. Oh, dus die Want had hier je is 's morgens niks open. Die kunnen niet naar de toiletten. Ja, nou is het geloof ik bij de kerk. Is voor de kerk het bepaalde openingsuren met een kerk, toilet. De Pieterpatters, want er is niks open. Dat is wel erg zat, dat mensen tegenwoordig naar de kerk gaan om te plassen. Ja, ik weet niet of het al klaar is, maar ik heb er iets over gelezen dat de Oké. kerk die faciliteit wil gaan bieden. Oké. Of biedt. Nee, ik kom er Kunt niet er genoeg. kunt er toch nog eens over de vloer. Ja. Maar ook als mensen bijvoorbeeld daar, ja, die zitten met de fiets
En durven ze daar niet neer te zetten. Bang voor diefstal. Nou, dan zetten ze hier ook maar achter neer. Dan Ja. Op is de het fiets. beveiligd. Oh ja. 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 Dus, Hé, maar missen het niet voor de klas dan? ik mis de collega's vooral. Nee, goed. Ik heb nog heel veel contact met collega's. Ik loop op dinsdagmiddag ook meestal met collega's, nog oud-collega's die ook zijn gestopt. Ik heb nog een collegaatje waar ik ook veel mee wandel, het Pieterpad mee heb gelopen. Daar zijn we in Winsum begonnen. Nee, we zijn eigenlijk hier begonnen. Van mijn huis uit, zo van kan ik dat wel aan. Want mijn collega Shani die loopt veel beter. Maar ik heb het ook geleerd. Dus, Oké. dus nou... Wat is de truc dan? Shani zegt, never de eerste 10 kilometer rusten. Oh, De eerste 10 kilometer doorlopen. En dan pas rusten. en wat is de gedachte daarachter? Ja, weet ik niet, dan werd het te lui, denk ik. Ik heb één keer niet geluisterd, ergens op de hei in Drenthe ergens. Ja? Het was allemaal stuifzand, dus ik denk, we gaan eerder rusten. Nou, de hele dag was een krim, dus dat doen we niet meer. Nee, Oké. ja. Is dat zelfgemak? Ja, dat doen we ook af en toe. Dat doet zich ook nog? Ja, met ook weer vrienden en collega's ergens in Tegelen kunnen dat Leuk uur. kunnen workshops doen. Ja, Oh, wacht. Is er in een heel klein smal stratje een Ja. glasatelier? dat is het. Zien we met dit programma ook geweest? Nou ja, heerlijk atelier. Ja, fantastisch. Ja, nou, Ja. daar ben ik nou ook een keer of 3 geweest. Ja, dat is ook leuk. Die had zo'n hufje het dit al vuur en daar hangt Ja. ook van alles aan de Hangt van muur en alles, zo. ja. Oh, dat is al jaren geleden. Ja. Ja, maar Ja. sommige dingen vergeet ze niet. En door past dit helemaal in, ja. Ja. In de dingetjes die ze Door doordeden. maken, ja. Hé, maar Pieterpad, als we er wandelen hebben, Ja. is het automatisch over Pieterpad, maar zien er nog andere Ja, het expedities? Petranpad hebben we hier gedaan. Het Petranpad? Ja. Je zegt niet dat je dat niet kent. Toch niet van Grat en Petran? Nee, niet van Grat en Petran. Oh. Maar als ik het goed onthouden heb, is het van 2 mannen uit Horst-Zevenum. Ja? En een Peter en een Jan, geloof ik. En die hebben samen een route uitgestippeld. Over Zevenum, Horst, tot aan Venrooy, Overloon. En dan loopt het eigenlijk helemaal rond deze gemeente. Je komt die Lotte maar langs de Maas. En ja, het is een prachtige route, ook meer dan 100 kilometer. Het Petranpad. Grinsveen, prachtige stukken. Oké. Gedapt mij door weien wat je denkt. Hier zien we dus nog nooit geweest, maar het is echt heel mooi. En dan zit ze eigenlijk niet zo ver van huis, maar dan zit ze wel op een plek Ja. waarvan ze is van, oeh. Ja, dan hebben we geen overnachtingen nodig. Want dat deden mijn vriendin Shani en ik wel dukken. Dan gaan we naar Groningen en dan met een NS-deal. En dan doen we daar een paar overnachtingen en dan beginnen we in Winsum terug te zakken naar Groningen. En, Klinkt ook gezellig. was ook. In de coronatijd. Hé Joop, en als ze nou wandelen is of iets met glas aan het maken is, wat doe jij dan? Dan zit ik achter in het hok met edelsmeden bezig. Als hobby. Ja. Als hobby. Ja, als hobby. En wat maakt ze dan zoal? Over het algemeen hangers. Hangers. Ja, dat is toch Ja, een specialiteit voor mij. Hè. Dus Ja, halskettingen. Van zilver, ja. Goud niet, maar wel zilver. Kun je iets laten zien? Toevallig? ja, dat moet Ik, er ja, ijs komen. ik heb fotootjes. Ja, het hokken zelf is op dit moment een beetje... Puinhoop. puinhoop. Maar kom binnen, geen probleem. Ja, mag dat? Maar, Oh, ik ben ja, wel dat had benieuwd. ik al voor hier kunnen zeggen. Gewoon Wat is dit, Riet? Dat is de Stevenstoren, de Stevenskerk in Nijmegen. Joop komt van Nijmegen. Ah, Eigenlijk. Moet je toch een beetje een herinnering hebben. ja, hele kleine herinnering. Ja. Daar is een- Ja, ik heb wel wat foto's. En meestal ben ik het gewoon... ja, het duurt niet lang voordat ik het kwijt ben. Dus... Oh, jij gaat het fotoboekje pakken. Ja, dat is misschien handiger. Oh, kleinkinderen. Ja, natuurlijk. Oh, niet, kijk. Van mij van. Joop, ze willen toch geen in het hok kijken. Maar wel een puinhoop. Ja, maar dat Maar puinhoop dat is is een, nog het is een atelier, hè? Dus een... Dat zie je er niet aan af nou. Ik hoop dat niet, want het is beter dan hier. Dit is de grap. Ja, ik ben aan het opruimen nou, dus... Kijk, als ze dat dan gewoon allemaal vertelt, ja. is het door? Ja, dat wordt, ja. Oh,
leuke plek. Dus als het lekker weer is, dan zit je hier, Piet? Ja, soms met Pieter Patters, soms alleen. En wat zit er? Er zitten fruitbomen en er zit een net over om te voorkomen dat de mussen dat de sporen alles weghalen. Ik dacht al, er zit misschien een of ander zeldzaam Ook iets. gekeken.